Goeiedag iedereen aan winkelcentrum Zuidpolder. Ik ga nu terug vertrekken naar Vogelwaarde. Nog even interessant voor mensen die houden van de Street View. Dus hier in Terneuzen heb je ook op zaterdag een lokale kleine markt met onder andere Dolfschoot. Dus hier aan de rechterkant. Dolfschoot komt ook op zaterdag hier in Terneuzen. Ja, interessant. Maandag, donderdag in Hulst en dus hier ook in Terneuzen. Ja, het gebeurt ook dat ik hier kom in Zuidpolder. Het is in veel dezelfde afstand. 12 kilometer, laat ons zeggen Vogelwaarde, winkelcentrum Hulst, Stationsplein en dan hier de locatie van Zuidpolder komt ook op 12. Dus ja, het is in feite, het hangt ervan af in welke richting dat ik ga fietsen. Hier zie je ook nog een stand met viszaken. Er is ook een Hollandse kraam hier aanwezig. Hè. Bon, we gaan door via de woonwijk. Ja, Terneuzen is wel een lastiger woonzone. Je bent niet direct aan het grenspunt en nog altijd, er is geen treinverbinding meer bepaald voor passagiersvervoer. Dat is nog altijd een onderwerp die blijft aanslepen al jaar na jaar. Dus er is een verbinding meer bepaald voor goederentransport Gent-Terneuzen. Bon, voor passagierstransport moeten er aanpassingen gebeuren. Het is mogelijk, maar bon, het is jammer dat het blijft aanslepen. Maar het zou wel een groot voordeel zijn voor de bewoners van deze zone hier. Allee, het volledige Terneuzen. Maar ook aansluitend op de richting van Hulst. Men zou eventueel met die flextaxi dan kunnen reizen naar Terneuzen, naar het treinstation en dan vervolgens met de trein vertrekken naar Gent en dan heb je ook wel alle verbindingen. Natuurlijk, als het moet zijn in Sint-Niklaas en Antwerpen is het wel nog eenvoudig vanuit Hulst de grens over de E34 of eventueel met de lijnbus combinatie of het treinstation van Sint-Niklaas.
Er wordt hier ook enorm bijgebouwd, niet alleen maar de zone van Othene, maar dus hier ook ja, bij de stadszone praktisch. Vele appartementen, maar iedere keer opnieuw. Die mobiliteit, als je moet zijn in België of toch wel iets verder, is toch wel lastig zonder treinverbinding. Zo hier ook aan de rechterkant dus te zien die hubs. Hè. Dus hier ook de hub aanwezig, bijzonder opvallend. Hier ook een hub, ja, die staan wel bijzonder hoog hier. Hè. Het is dus ook wel zo dat men bezig is met bepaalde buslijnen te schrappen. En dat men zegt, dus je kan nog enkel de hub gebruiken, maar hier niet. We hebben wel nog de lijn 20 ook, hè, maar op bepaalde zones wil men dus ja, de bus volledig schrappen. En dus enkel nog mogelijk via aanvraag om je te verplaatsen.
Zo dan even hier in beeld het Zorgzaam ziekenhuis, ja, 10 kilometer van Vogelwaarde. Is ook wel het centraal punt, dat de mensen dus hier komen. Maar natuurlijk, er zijn veel zaken die hier niet aanwezig zijn, dus dat de mensen naar Belgische ziekenhuizen gaan, zoals in Gent bijvoorbeeld, of zelfs Brugge. Want niet alles is beschikbaar. Maar bon, het is natuurlijk wel het groot ziekenhuis, is er ook een afdeling van in Hulst. En ook verder in Oostburg. Zo terug, exit Terneuzen hier, alhoewel Zaamslag verder hangt ook af van Terneuzen. Hier ook nog even de correcte kilometers, dus Zaamslag 4, Hulst 17. Dus feitelijk van deze locatie is men 22 kilometer van de Belgische grens. Het is natuurlijk een stuk verder, iedere dag wie op en af moet, ja, als je nog even verder woont hier in Terneuzen, is toch wel 50 kilometer voor de grens heen en terug. En dat wordt wel al lastig. Dus natuurlijk wel hier de N290, maar bon. Het is wel gemakkelijker uit Hulst een grenszone of de andere kant Sluis iedere dag op en af te gaan naar België. En daarmee opnieuw dat treinstation, ja, dat is al meer dan 10 jaar dat men erover praat. Is hier echt noodzakelijk dat men snel die exit kan nemen uit Terneuzen richting Gent op. Zo. Natuurlijk, mensen die afhangen van het openbaar vervoer, is het natuurlijk ook wel bijzonder lastig. Je moet met die ene bus per uur reizen naar Hulst busstation. Je moet dan een reservatie voorzien van Hulst busstation naar het grenspunt. Of zelf met die flextaxi. Je moet zoveel keer overstappen. Het neemt veel tijd, dus het is lastig als er geen treinverbinding is.
Bon, hier idem, dus sinds enige tijd al is er hier een verbinding voor Athene. Kilometer 500 van de hoofdbaan naar die woonzone, hier meer dan 4000 inwoners. Er is nu ook die hub om flexibel op aanvraag te reizen naar de woonwijk, andere locaties. Maar opnieuw, je hebt hier een treinstation nodig. Het is niet voor één keer om te zeggen toeristisch, maar als je dat iedere dag moet doen, ik zeg opnieuw, vanaf dat je binnenkomt in Zeeuws-Vlaanderen, die tijdverlies met die overstappen. En ook, het is bijzonder lastig, je moet iedere keer uit de woonzone, dan nog die verbinding tot de grens. Dan van het grenspunt eventueel nog een andere bus, en zo ben je vertrokken voor uren.
Kijk, hier staat ook al aangeduid, dus Hulst, Antwerpen, ja de andere kant Kloosterzande. Natuurlijk van dit punt is men nog ja, iets meer dan 50 kilometer van Antwerpen. Want ik zeg van Hulst is het ongeveer 34 kilometer. Ja, dat is ook gemakkelijk. Natuurlijk is wel de bedoeling dat er daar bekers en zo in komen, niet volledige vuilniszakken. Hè. Aankomst Zaamslag. Dus de brandstofprijs hier momenteel in Nederland. Kijk, deze locatie. Benzine 1,91, bijna 2 euro. Diesel 1,69. Ja, dat is ook de reden dat men hier, vooral in Hulst, dat de mensen gaan tanken in België. En je hebt daar het benzinestation op amper ja, 2 kilometer van het grenspunt. Dus hier Zaamslag heb je ook een gemiddelde van 3000 inwoners. Ook nog interessant, hier een bakkerij aanwezig. Dan ook die fietsenwinkel, had ik ook recent getoond hier, de Braal tweewielers. Dus ook recent nieuw. Dus wel gesloten op zondag, de bakker. In België heb je juist ook veel volk de zondagochtend voor die koffiekoeken en zo. Hè. En dan ook hier die lokale markt, groente en fruit op zaterdag. Hè. Ja, hier heb je ook nog die Rossé. Dus feitelijk heb je hier 2 bakkerijen. Hè. En dan ook ja, die
buurtwinkelspar is er niet meer. Er is momenteel ook geen vervangende buurtwinkel. Maar bon, je hebt hier wel, die bakkerij is natuurlijk ook wel een meerwaarde. Je kan 's morgens vers brood kopen. Zo hier ook terug een hub aanwezig.
Zo, hier ben ik nog 11 kilometer van Hulst. Dus feitelijk een beetje het middelpunt met Terneuzen, 9 kilometer. En dan ben ik hier 3 kilometer van Vogelwaard. Dus Vogelwaard dan meer naar de linkerkant. Terug binnenrijden via de Schoolstraat. Maar bon, ondanks die flextaxi blijft nog wel bijzonder kostelijk het openbaar vervoer. Dus je moet rekenen vanuit Vogelwaard een gemiddelde heen en terug naar Hulst. Per dag is het 10 euro, 5 euro bijna enkel. Met de bus is het zelf nog duurder, is het 6 euro, want die gaat via Kloosterzande. Dus ja, 10 euro per dag voor openbaar vervoer op maandbasis. Stel maandag tot en met vrijdag bij 200 euro kwijt. Dus 200 euro kwijt enkel om van je dorp, de woonzones dus buiten Hulst, naar Hulst te reizen. En dan moet je ook nog rekenen van Hulst, dan eventueel met Hoppin of van de grens met een lijnabonnement. Is het wel goedkoper, kan we spreken. De gemiddelde nu dacht ik van 400 euro per jaar voor de lijn. Dat is wel interessant, want hier ben je 200 euro kwijt enkel om naar de stad te reizen, voor wie dus die alle dagen er moet gebruik van maken. En ja, je hebt weinig opties. Die flextaxi of eventueel dan met die bus. Maar bon, het is ook maar die bus eenmaal per uur. Dus het blijft wel bijzonder lastig en kostelijk. Zo, ik ga nu verder naar Vogelwaarde. Dus hier is de exit Terneuzen. Er staat hier wel ook een bord aan de rechterkant. Dus komt men in de zone van Hulst.
Zo hier de halte Vogelwaarde Dorp. Opnieuw die hub. Ja, die hub is natuurlijk wel interessant, ook in het weekend. Want hier had je al enkele jaren geen busverbinding meer naar Hulst op zaterdag. Dus nu kan je die hub natuurlijk minimum 30 minuten vooraf opbellen en vertrekken van dit punt rechtstreeks naar Hulst. Het is natuurlijk een totaal ander verhaal. Het is positief. Maar bon, het blijft een kostelijke zaak voor wie dat toch wel verplicht moet reizen iedere dag. Hè. Zo beste mensen, dat was de Street View voor vandaag. Tot de volgende.